Nou, die onkruiddruk die wordt met het jaar groter. En voor ons is het probleem dat dat bij de dieren enorme gezondheidsproblemen kan veroorzaken. Bij de schapen ontstaan groeiproblemen en voor runderen en paarden is het dodelijk. René Rademaker uit Mechelen is een natuurinclusieve boer. Hij wil zoveel mogelijk milieuvriendelijk boeren, maar stuit steeds vaker op onkruid dat levensgevaarlijk is voor zijn beesten. Ja, dit is het complete plantje mooi in bloei. Hier zie je ook nog een keer heel kenmerkend het blaadje van hem. En als hij nog niet bloeit, dan zie je in de wei van die hoge plantjes staan hè, met dit blaadje. En dat blaadje is heel kenmerkend voor het Jacobs kruiskruid. Daar kun je hem al in een jong stadium mee herkennen. Ook de Limburgse Land- en Tuinbouwbond kennen de zorgen van René en de andere boeren. Het probleem van gevaarlijk onkruid speelt al jaren, maar zo erg als dit jaar was het nog nooit. Vroeger toen we een ander maaibeleid hadden, hè, een paar keer per jaar werd die berm gemaaid, zie je hem niet komen. Dan maaien ze hem af. Maar op dit moment willen we een insectenvriendelijk maaibeleid hebben. Dat is ook belangrijk, want wij vinden als landbouw insecten ook heel belangrijk. Hè? Maar door dat insectenvriendelijk maaibeleid komt hij in de bloei, maakt die zaad en dat zaad komt op de weilanden en op de akkers terecht. Kijk hier langs een willekeurige rijksweg of provinciale weg of de snelweg. Het staat helemaal vol en als die plant bloeit en de vruchtjes die verwaaien, dan komen die in de open plekken in onze natuurgebieden terecht. Als je kunstmest strooit en je hebt veel grassen, dan heb je dat probleem veel minder. Maar wij willen juist kruiden, open plekken en natuur creëren als natuurinclusieve boer. En is het weghalen van het ongewenste onkruid haast onbegonnen werk? Een oplossing is deze machine. Via kunstmatige intelligentie kan het onkruid, zoals het Jacobs kruiskruid, maar ook de Japanse duizendknoop en de knolcyperus heel makkelijk verwijderd worden. Maar vooralsnog werken ze in Limburg nog niet met deze machines. Ik denk dat dat een goede ontwikkeling is. Maar het allerbelangrijkste denk ik op dit moment is dat er een bewustwording is. En dat we samen begrijpen dat als we willen dat er natuurinclusiever wordt geboerd, dat we dat ook moeten faciliteren. Natuur moet je actief beheren. Wij doen dat als ondernemer, maar dat zullen ook de gemeenten, de overheden en de TBO's actiever moeten doen om dit soort problemen, die horen bij natuurontwikkeling, om die wel op tijd te bestrijden.